De jaarbeurshallen in Utrecht werden door het Nederlandse Rode Kruis en andere organisaties ingericht tot ontvangstcentrum voor de 670 Hongaarse vluchtelingen die als eerste groep naar ons land zouden komen. Terwijl de trein al onderweg was, werden in allerijl de laatste toebereidselen getroffen. Op het Centraal Station in Utrecht reed de vluchtelingentrein 's avonds tegen 11 uur binnen. Honderden mensen op het perron zorgden voor een hartelijke begroeting der Hongaren, die hier na een treinreis van ruim 24 uur op hun voorlopige bestemming arriveerden. De spanning en de vermoeienissen van de achter hen liggende dagen waren op de gezichten der gevluchten duidelijk afgetekend. Onder hen bevinden zich mannen die enkele dagen tevoren nog met het geweer in de hand vochten voor de vrijheid van hun land. Bij dit eerste transport bevonden zich slechts enkele volledige gezinnen. Er stonden een groot aantal autobussen gereed om de vluchtelingen naar de jaarbeurshallen te vervoeren. De hele ontvangst was gekenmerkt door een sfeer van grote hartelijkheid. In de Margriethal werden de mensen onmiddellijk onthaald op warme dranken. De minister van Sociale Zaken, de heer Suurhoff, had hier met verschillende Hongaren een kort gesprek. Nadat de mensen enigszins tot verhaal waren gekomen, begaven ze zich naar de bovenzaal waar ze werden ingeschreven. Bij alle dankbaarheid voor de hulp die hen in het vreemde land wordt geboden, zullen ze toch nimmer het Hongaarse vaderland kunnen vergeten dat ze vluchtend hebben moeten verlaten ter wille van de vrijheid. De Hongaren die in ons land worden opgenomen, mogen zich gedragen weten door de warme sympathie en de steun van het hele Nederlandse volk.